Mijn pronostiek is 1-2 voor Lutlommel. Ik gok op een kleine zege voor Lutlommel, 0-1. Ik vond de eerste helft dat we goed starten aan de wedstrijd. Ik vond ons in balbezit ook weer goed balvast. We hebben kansen gecreëerd. Cruciaal is natuurlijk de rode kaart. Al dan niet terecht, ga ik niet over uitweiden. Het is ook zo dat we dan ook de 1-0 pakken. En dat had ik dus willen vermijden tot aan de rust. Dan hadden we dingen kunnen herstellen. Lutlommel blijft een heel sterke ploeg met sterke individualiteiten. Maar ja, als je met 10 man komt, wordt het natuurlijk moeilijker. En ik moet ook zeggen, chapeau voor ons, wij hebben dat goed uitgespeeld. De klap zal sowieso hard aankomen, hè. Dus niemand verliest graag met 5-1. Maar ik maak me toch sterk dat we de komende weken, dagen en weken, toch opnieuw punten gaan pakken. Deze overwinning, ja, die doet voor ons heel veel natuurlijk, omdat ja, je speelt tegen, ik denk, een van de beste clubs in de reeks. En ja, nu de 3 punten, die waren hoog nodig, dus ja, dat is ideaal. Nu kunnen we weer meedoen bovenaan en zullen zien wat de toekomst brengt.